Ja, ik vind het machtig. Ik hou daarvan. Ja, gewoon lekker beuken en zien we wat er op je afkomt, toch? Het heeft ook wel een beetje een metafoor eigenlijk met het echte leven. Ik bedoel, soms krijg je wel eens klappen en val je op de grond. Maar ja, dan moet je weer opstaan en weer door. En zo is het met rugby ook. Vooruit, jongens! Het is de mooiste sport die er is. Ja, er zitten alle facetten van heel veel sporten zitten in rugby. Je moet niet kinderachtig zijn. Nee, maar jouw bestuur is wat anders dan dat van de buurman. Ja, en dat is juist het mooiste van rugby. Kijk, hij staat in de scrum en ik ben de scrum half. Dat moet meestal een klein mannetje zijn, maar als je zo groot bent, dan heb je daar niks aan. Dan moet je klein en je moet snel zijn. En een klein beetje gemeen. Nou, dat zijn eigenschappen die ik heb. Was in 87 en toen zijn we begonnen in Sneek. En dat sloeg wel aardig aan in het begin. We stoppen met rugby in 2000. We hadden te weinig leden en er kwam net een genoeg mensen bij. Het laatste jaar gingen we nog 14 spelers door uiteindelijk. Ja, het weer gebeurd was niet. Dof is dit leuk? Ja. Waarom? Nou, het is een leuke sport. Je kan je agressie, dan krijg je eruit. Ik ben begonnen ooit met rugby in Leeuwarden bij Grutte Pier in de studententijd. Toen zou ik eerst op voetbal, ik wou een teamsport doen. En toen op de eerste training, riep de coach me al bij hem en die zei: jongen, het is niks voor jou, je moet rugbyen. En zo ben ik toen aan het rugbyen geraakt. En uiteindelijk verhuisd voor het werk naar Haarlem. Na het rugby weer opgepakt en daar zit een grote club. En daar ook wel echt fanatiek bezig geweest voor een periode. Toen waren we ook in verwachting van een kindje. Maar toen kwam ik weer terug in Sneek en ik dacht, ja bliksem, ik moet weer rugbyen. En toen zat er geen club. Nou ja, dan begin er een. Ja, simpel. Ja. Toen kwam Albert Jan, de oprichter Seesma, die kwam bij ons. Van nou, wil je me dus ondersteunen? Nou, zo, ja, dat geven we het aan. Dus we zijn van, dan laten de jongens mooi spelen en dan gaan wij als atleten faciliteren. Dus het bestuur en alles eromheen en de meesten mooi krijgen en de sponsoren. En dat gaat dat nou toch heel goed. Ja, het is meer dan wat ik had gehoopt. En we zijn nu in 3 maanden tijd 40 leden sterk. Opgericht, statuten, alles is er. En er wordt fanatiek gerugbied zoals je hier ziet. En we hebben jeugd. Iedereen traint hetzelfde. Het is rugby, je moet ervoor gaan. Fysiek moet je ervoor klaar voor zijn, mentaal. Het is voor dames en heren en allemaal is hetzelfde. Ik bedoel, ik moest net tackelen en ik tackelde net als een fan, zeg maar. Wisten tussen al die mannen, ik bedoel, het is er geen verschil, nee. Ben je al bang voor die? Nee, dat niet. Dat hoop ik niet. Ik speel hier net meer, ik ga geen fluit zien. Ja, dan moet de scheidsrechter leveren we het op de verenigingen. Dus ja. Het spelen, mijn knibbel is in Jocher en Janten gewinkt op de knibbel heen in Greens bij een wedstrijd. En dat is nooit meer de orde worden, zeg maar. Dus dat is een zwak plak. En ik train wel mooi, maar het is altijd. Het begint natuurlijk nou wel te kribbelen. Het is ook mooi waar en lekker trainen. Maar dan een keer maar veteraan of het tweede en wat mooi hopelijk samen. Maar in de eerste, nee, die teert ik wel hand. Hier is die oude shirt nog maar noemen. Ik ging mijn oude shirt nog bij weer, ja. En past die en nog? hij past ik nog steeds. Ik zal hem eens even onderzoeken. Al 24 hier onverwoestbaar shirts uiteindelijk, hè? Dus, Ja, de speler is al net onverwoestbaar. Dus nee, de shirt is langer mooi als de spielertje inderdaad. Ja. Een mooie uitspraak die kort geleden is ontstaan binnen de club is: alleen loop je misschien wel sneller, maar samen kom je verder. Dus die vond ik heel mooi en zo voelt het ook wel een beetje. En dat merk ik nu dus ook hier. Het is lang niet meer alleen Albert Jan. Er zijn mensen die links en rechts van alles voor de club nu doen. En ik kan lekker rugbyen. En dat was ook de bedoeling.